De dik bij Jaap de Bruins in Pleert sluit er goed bij. Geen ijzel en daardoor kunnen Malkwijn gewoon deel komen hier bij Wietmassum. Dat de skeer van de voortroende Malken vergoeden wordt, komt net als een verrassing. Dat is mooi natuurlijk en het valt ik te prijzen dat dat gebeurt. Maar ik hier net ooit verwachten. In zijn geval gaat het om ongeveer €5.000, maar vollewichtiger voor hem zijn de lessen die je hieruit leren kennen. Zo'n malkrie dus meer vrijheid krijgen moet om al of net de dik op te gaan. Ik denk dat die mensen die zelf uit op de dik, die weten hoe het erin loopt op al die plaatsen en al die dieken. Dus die weten zelf wel wat ze wil veilig heen kunnen en waar net. Nou, en dat scheelt in ieder geval alweer een soort malken. Misschien gaan we dan minder malken kwijt worden machinaal. Ook de communicatie kan beter. Gewoon boeren wisten pas de oren mooi dat de malken net ophellen wie. Wilt in een soort geval het hier juist goed beginbaar maken wie. En dan stekt het als de malkerie er net deel komt, maar die hebben de dik naast de plaats. Nou, dat is ook nog wel een punt misschien naar de gemeentelijke overheden. Daar moeten we misschien ook wat actie ondernemen als agrarische sector. Want ja, het is natuurlijk moeilijk om alle dieken vrij te krijgen, maar ja, ik denk toch dat er nog wel wat meer kan. En daar moeten we machinaal naar zien, of we daar oplossingen voor zieken kennen. Nou, de trokken in de dieken die we wel maken, maar die dieken zouden wij hier nooit, we zijn hier misschien maar 4 plaatsen staan rond deze dik. Ik denk dat zolang het dus gemeente besteedt nou, dat je nooit een strooioude west is.